vind het een eer om hier te staan. En dat heb ik net ook gezegd. En ik vind het een hele bijzondere dag voor jou en je familie. En gisteren had ik ook een titel en voor jou is het Alwin de Denker. En toen we elkaar voor het eerst ontmoetten in de selectiecommissie, toen ik solliciteerde voor mijn functie, toen viel me direct op je nieuwsgierigheid, je bedachtzaamheid, je passie voor dingen en dat je ook wat terughoudend was. De pastoor had net over nederigheid, dat siert jou. Je bent terughoudend in wat je vindt en wat je denkt. Je gaat er altijd eerst even over nadenken, soms te lang, maar dan weet je precies wat je wil zeggen en hoe je het wil hebben. Ik weet, een van de eerste KNT's kwam je met een essay in het kader van je MTL, waarin je ter discussie stelde hoe wij nou functioneerden als KL en KNT samen, want er was wel een positie bijgekomen, maar we hadden het er nooit echt over gehad hoe het dan ging werken. En dat siert jou. Je ging niet alleen met het structuurakkoord, maar je wilde ook weten hoe gaat het nu precies werken. Dat betekent een slag dieper. We hebben samen naar aanleiding van het adviesrapport van de Adviesraad voor Internationale Vraagstukken, hebben we gezeten, wat is dit nu? Wat zegt zo'n stuk nu? En tijdens strategisch overleg van Caribisch Nederland, ik weet niet of je het weet, had ik je uitgenodigd. En toen gingen we kijken, er waren er 25 Europese Nederlanders en jij was de enige Caribische Antilliaan. En toen zei ik, straks als je korpschef bent, hoe ga je dan invloed uitoefenen op zo'n proces? Ze zei, nou daar moet nog eens een paar nachtjes over slapen. En dat is het ook. Hoe kun je op een goede manier je leiderschap ontwikkelen en toch heel goed bedoelde intenties net even iets anders brengen. Na vele discussies die we hebben gevoerd, intern, we hadden veel contact met elkaar, ook veel innovaties die we hebben doorgevoerd, waarbij er veel veranderingen in het korps zijn gedaan, heb jij zelfs meegeschreven aan de Caribische visie op het ontwikkelen van specialisme binnen een nieuwe dienst. En dat is natuurlijk een vraagstuk voor het korps voor de komende periode. Hoe groei je mee met een complexe omgeving en tegelijkertijd blijven we altijd met een beperkte bezetting zitten. We kunnen niet nogmaals groeien met alle specialisten. En als je het wel doet, hoe haal je ze uit je eigen omgeving en niet vanuit Nederland of andere delen. Dat wordt een complex vraagstuk waar je je op verdiept hebt, waar je over geschreven hebt en die visie is ook overgenomen. Volgens mij heeft het ook op het college gestaan. En ik denk dat dat de basis kan zijn voor de verdere ontwikkeling. Toen het beleidsteam ontstond, wat samengesteld is door de korpsbeheerder en door de portefeuillehouder, was gelijk de vraag van en hoe kunnen we... Hadden we fout? Hoe kunnen we in principe invloed krijgen op dat beleidsteam, zodat het Caribisch denken erin kwam. En vervolgens hebben we gezegd, kunnen we alweer niet toevoegen, om op die manier een beter beeld te kunnen krijgen van alles wat er speelde. Dat heb je gedaan. Je bent daarin gaan participeren. Wat voor jou een ongelofelijke waarde is om te kijken van welke aspecten er allemaal spelen in die complexe samenwerking in het gebied. Je hebt ook gepraat over een stage. We dachten, nou laten we dat eens een keer weer doen. Nou ja, Frank kwam uit Rotterdam, is daar weg, dus dat was een mooie plek. Nee, maar we hebben gekeken of je in Rotterdam terecht kon. En daar heb je bij de afdeling Drio, met cybercrime intelligence, heb je daar een half jaar volledig meegelopen. Maar ook met de eenheidsleiding. En we hebben een brief gekregen van de eenheidschef daar, hoe onder de indruk hij was over jouw functioneren, over je denken en over je doen. En dat heeft je heel veel goed gebracht en ik hoop ook dat het de korps gaat merken.